Ja, we zijn weer op pad. Het is dag 2 van Maak het Waar. En we gaan weer een verrassingsontbijtje brengen. En op dit moment staan we, ja, ik noem het zelf, op de grens van Panningen en Beringen. We gaan eens kijken of mevrouw thuis is. Kijk, ja, de deur gaat open. Goedemorgen. Goedemorgen. Mevrouw Valks. Ja, Tini Valks. Ja, zeker. Okay. Goedemorgen, dit is wel een mooie verrassing. Ja, wij zijn namens Omroep PNM. Die hebben u opgegeven voor een verrassingsontbijt. Oh, hartstikke mooi hé. En ja, ik zal even uitleggen waarom. Maar Ja? misschien weet u dat zelf veel beter. Ik heb geen idee waarom. Nou, u werkt bij Vorkmeer. Ja, dat klopt. En daar is het nu natuurlijk heel druk. Kunt u er iets over vertellen? Ja, dat klopt. Want voor de kijkers en de luisteraars, wat doet u daar? Ja, ik doe eigenlijk van alles en nog wat. Statushouders begeleiden. Ik heb een project puurbemiddeling. Ik ondersteun het team Gezonde Leefstijl. Nou ja, van alles en nog wat. Ja, nou, van alles en nog wat. Het komt er zo uit, maar volgens mij bent u heel actief daarbij. Ja, ik vind het heel erg leuk om dit soort dingen te doen. Ja, Klopt helemaal. Oké. En ik heb ook begrepen van de redactie dat u bij de corona-uitzendingen van Omroep PNM, Ja. die dus heel veel bekeken worden, ook heel veel productiewerk heeft verzorgd. Vond ik ook heel erg leuk om te doen. Ja, Wat houdt dat een beetje in? Even nou voor ja, de dat betekent luisteraar. eigenlijk kijken van god, wat is actueel, wat gebeurt er, waar moeten we de aandacht op vestigen. Ja, overal waar je verbinding kunt leggen met dingen die belangrijk zijn. En Ja. dat is eigenlijk ook een stukje van een verlengstuk van ons werk, denk ik. En heeft u daar nog voorbeelden van wat vooral uit uw koker kwam, zal ik maar zeggen? Ja, oh god, dan moet ik even lang teruggraven, want dat is alweer in het begin van het jaar geweest. Maar ja, zo zijn er allerlei dingen er ontstaan in coronatijd, nieuwe initiatieven. Nou, als je ziet dat dat gebeurt, vind ik het belangrijk om dat te melden en de aandacht aan te vestigen. Ja, zo van alles en nog wat. En één klein voorbeeldje dat... Nou ja, in Meijel is een nieuwe stichting ontstaan, Stichting Florantia. Nou, niemand kende dat. Nee. Dus heb ik hun gebeld en gevraagd van god, zou bij jullie een opname mogen komen maken om de mensen te laten zien van ja, dat jullie nieuw zijn en wat hier gebeurt. Nou, dat wilden ze heel graag, alleen niet in coronatijd. Dus dat moest op een later tijdstip gebeuren. Oké, ja, nou, namens de omroep willen we u dus hiervoor heel hartelijk bedanken, want ja, mede door u zijn die corona-uitzendingen dus zo'n succes geweest. Ja, nou, ik vond het heel erg leuk om te doen. Ik heb er geen moment spijt van gehad, dus heel erg leuk. En ik vind het een enorme verrassing om dat ontbijtje zo meteen te gaan gebruiken. Nou, ik hoop dat het bevalt. Het is gesponsord, zoals u ziet, door Bakkerij Jacobs en weer door de Groentehoofd. Ja, Die doen elke dag mee. Dus nou, ik zou zeggen, fantastisch. geniet er Mooi. lekker van. Gaan we en, zeker doen. Een pluim namens de omroep. Heel erg fijn. Ik vind het een echte waardering. Nou, we hebben in ieder geval Tini Valks heel blij kunnen maken. En Marlieke, nogmaals bedankt voor het meedenken in het complot. Morgen zijn we weer terug, dan weer bij een nieuwe gast. Tot morgen! Doei!